Wat staat daar? Kom eens even erbij, jong. Normaal gesproken staat onze dorslustige hoogheid Prins Jules de Eerste en de heeft de volledige regie in hem. Alleen dit jaar niet. Niks te zeggen. Alleen heel veel te motten. Maar ik denk niet dat hij dat heel erg vindt. Maar voor dich als beerkoning hebben we de laatste minuten geslagen. Ik meen zelf dat de zwaarste minuten uit het beerkoningschap vorig jaar tussen 3 en 4 zijn gevallen. Of tussen 4 en 5. Een goede beerkoning gaat op 10 naar bed, de moet ook op 10 naar bed. Maar Gordon, nogmaals, namens het kasteleinspaar Ben en Carla, hartelijk dank dat je dich zo gek hebt laten krijgen. Zo mogen je dingen gewoon nemen, hè. Maar voordat voor dich gewoon ontdoen van die beerkoning waardigheden, wil ik toch het laatste woord geven aan zichzelf laten. Goedemorgen samen. Vorig jaar kwam ik op een gegeven moment weer terug in Nederland. Ik was toevallig in Duitsland geweest. Begint met de telefoon te rammelen wie een gek, hè. Ik denk, waar is dat? Ja, Ben en Carla gebeld. Ik denk, die moesten terugbellen. Maar ja, goed. Even kort over gehad, wil ze dat doen? Oké. Ik ben er heel blij met dat ik dat gedaan heb. Ik ben ook heel blij dat ze dat mij toevertrouwd hebben. Want als ze zoiets wist dat ik vorig jaar terug heb gegeven, dat wil niet meer zijn. Dat heeft geld gekost. Maar goed, ik heb ervan genoten. En ik wil het ook niet te lang aan, want ik sta allemaal op de nieuwe te wachten. Hè. Ik zelf ook. Ik wil weten wie me op moet volgen. Dus bij deze, geef ik de microfoon weer terug aan Bia. Dankjewel, Gordon. De laatste zo'n woord als beerkoning. Maar nu moeten we dich toch gewoon ontdoen van die waardigheden. En daar hebben we voor 2 man voor nodig. Ik denk dat de eerste, de kleinste is wat nu nog hier is. En me gliekt dat jeugdpensioen de eerste even erbij moet komen. Dan kan nog papa een keer de jas doen. En Prins Jules de Eerste, komt u ook even erbij. Hebben ze toch op het moment dat we doen op eigenlijk min of meer ook 10 avond. Dat is op de kleinste. Ja nou, komt dat gewoon eens toe pap van zijn waardigheden mogen ze doen? Ja, ik kom toch dukken voor, hè. Ja nou, en die pak de beerkoning, want dit is het moment, dus niet pap, maar beerkoning Gordon. Vraag hem of er zijn kelk wilt afgeven. Papa. Was kapel? Niet nou. De medailles, die hebben ze ook. Die willen we dan heel graag. Jules vragen om die te ontnemen. Wie een echte beerkoning heeft er die vastgeknipt. En die muts kan ook afschuwen, dus. Het is niet permanent. Ah. En hoe verdicht jong? Wie nummer dat? De beerkoning steek of de beerkoning muts of? Kroon. De beerkoning kroon, alleen. Papa. Goed, doe een halve liter voor jou nu. In leven. Dat is net piepap, dat zie je al. En Jules, dan de beerkoning Mantel was toen de afnemen. En dan onder de 3-dubbele 9 klappen van de allemaal. Papa, ja papa, ja papa, hey! Ja papa, ja papa, ja papa, hey! Ja papa, ja papa, hey! En dan staat hier vurig. Aad Beerkoning, Gordon de Eerste. Maar voor we net voor dit laten gaan, wil heel graag de kastelein hier van het Kwekker te Please, het huis waar ook de beerkoning zich toesvult, een laatste woord toe te richten. Ja, Gordon, hartelijk bedankt. Dus toen dit jaar beerkoning was geweest, dat heb ik gedaan. Willen we toch een klein procentje aanbieden en ze dan een keer een terug slinken. Papa, ja papa, ja papa, hey! Ja papa, ja papa, ja papa, hey! Papa, ja papa, ja papa, hey! Ga erbij, het zal niet veel gaan.
Kijk, daar is het toezichtgevallen. Zou de leeg gaan kennen, toevallig. Hey, nog zo? Hè? Nee, slaap. Probeer, ik doe fantastisch op de goed. Wel, Ik ben hartstikke. Ja. dan twee jaar. Zie je nog achter de Doe wel. Dat is er niet. Vanaf donderdag. Is het zo? Ja? Oh. Kom maar, stand op. En dan? Ja. Wees er, dat gaat niet doen. Nee, ik weet van niks. Oh ja, moet zitten naar Het is voren. allemaal niet. Ha? Het is allemaal niet. Moet zitten naar voren. Niet passen pakken. Gewoon. Dat was eigenlijk al niet. Er zijn nog maar 2 die passen hier, denk ik. Oh, even aan. Oh, dat zeg ik maar. Ja jongens, we gaan weer. Ja, Vlie. Zo'n andere chauffeur was geregeld morgen, of niet? Dat is allemaal niet. Wordt de bak toch, ja. Ja, zeg dat je het van is. Wat? Ja, nee, nou is chauffeur geregeld. Ja, is dat ook zo? Ja, zo zelfvrij zijn wel met ik. Dat vind ik weer kunnen zo werken. Dat liep wel zo verstandig staan, ja. Kom maar, net stand op. Zo doen we op. Ja, dat is geen goed er ook. Ja, en drinken. Was op zijn weerkeuring. Ja, we hebben er nu weer geweest. Dat is niet goed. Waarom op het zo? Ja? Opstaan. Ja? Laten we opstaan. Sorry, toch nog op. Ja, sorry, maar... Dat is Dirk. Tevreden? Ja. Ja? Dat is maar een van ons meer, hè? Ja. Met een schone spreuk. Smaak nog beren. Ja, Die kunnen wel gezegd. Ja, die spreekt hem dadelijk al een keer. Of voor dat? Ja, ik moet even nog kijken, want ik weet ze helemaal helemaal. Hoeveel ik nog met een kader meer. Oh, ik heb niet gekeken vorig jaar. Was, Ja, dit is ook een lastig. Dus, maar ik denk het kwam helemaal in mijn hoed toe. Nee, daar wil ik het graag van. ja, ik heb die filmpjes zo even teruggekeken. Ja, dan weet ik dat wel. Dan kun je nu 3 keer kijken. Doe zo. Oh. Ben een goed glas weer en zonder de eer, dat ik mee 3 dagen aan de jonge eer. Ja, voor mij. Ja, dat komt mij omdat voor hem een beetje aangegeven met. En toen zei Luc gisteren in het zwamen van we maken er wat anders van en dit komt nu meteen niet goed. Dus vandaar, ja. Schitterend. Ja, ja. Hoe lang hebben we nog? Genoeg weer. Ik zal dit altijd moeilijke vragen stellen. Allereerst alvast van harte proficiat. Stel je eens even voor. Ja, dankjewel. Ik ben Dirk Verwoerd, 23 jaar. Geboren en getogen in Boekelenaar. En ja, wat wil ze nog meer weten? Ja, wanneer kreeg ze te huren dat ze weer kunnen wezen? Dat wordt, moet ik even goed denken, ik denk met het Prins en wie dat oor van Prins Jules. Kom Karl mij vragen van, ja, zou ze dit jaar onze beerkoning willen werden? Ja, en met zo'n prins en kan ze natuurlijk ook niet nee zeggen. Hè. Nee, inderdaad, dat klopt. En ja, wie is het eigenlijk met de zenuwen? Ja, dat gaat wel. Ik kijk voor vandaag de hele dag in de wagen om te werken. Ja, dan ben je er niet echt mee bezig. Maar ik moet zeggen, nu langzaamaan begint het toch wel een beetje te kriebelen, ja. Oké. En tot slot, mogen we de spreuk nog weten?
Jazeker. Met een goed glas beer en zonder deer dreig mij 3 dagen en mijn jonge heer. Oké, schöne vastloven. Dankjewel. Oh, doe maar. Trek me toe, al. We stellen nu met de zenuwen. Rustig aan, hè. Doen we allemaal goed. Hij is jeugd geweest. En de laatste heer, en ik ging naar onze Jean toe. En is pas 11 jaar geleden. John, snap de muziek. Voor de nieuwe weerkeuring 2017. Boom, ab das Bier, pump es jetzt, pump es hier. Boom, ab das Bier, pump es ab, pump es, pump es, pump es. Aua, das schmeckt so gut, so ein Bierchen, das macht Laune und geht ins Blut. Aua, wo bin ich hier? Sag doch endlich mal den Bescheid. Noch ein Bier, noch ein Bier, noch ein Bier, noch ein Bier. Noch ein Bier, noch ein Bier, noch ein Bier, noch ein Bier, noch ein Gut, mach das Bier, pump es ab, trink ihn aus den Hupen, komm, lass dich nicht lupen, mach dich lupen. Boom, mach das Bier, pump es jetzt, pump es hier. Boom, mach das Bier, pump es ab, pump es, pump es, pump es. Aua, noch ein Korn, noch ein Bier und noch ein Korn. Aua, wo bin ich hier? Sag doch endlich mal dem Wirt Bescheid. Noch ein Bier, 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 noch ein Boom, ab das Bier, pump es ab, egal ob die Schägel zusammenbricht. Heute lassen wir uns gehen, nach Hause nicht, pump es ab. Hier staat voor de nieuwe Beerkoning 2017. Beerkoning Dirk de Eerste. Beerkoning, 11 jaar geleden jeugdprins geweest, heb ik net gehoord. Nu de druipmorgen gemaakt, wie mag dat omschrijven? Ja, dit is wel het redelijkjes omschrijving, ja. Is op het moment het hoogst haalbare? Mag ik dat concluderen? Met zo'n vuurgang bij de kwekkerte, ja, dan is het een vrije kans hoe ze missie om dat te weren. Hè. Nou, netjes, klare taal. Hier staat er voor. Dan hebben ze al een hele lekkere halve liter bier gekregen van Ben en Kale. Ik kijk even naar Ben toe. Ja, wat gaan we nog meer aan bier? En is zo'n avond. De sterrenflikkers die zullen dich morgen moeten missen. Want sorry, ja, god, vanavond gaat de taxi van hier naar Laurentius. Zal weer de eerste keer zijn. Ik wil het woord aan ikzelf geven. Beerkoning Dirk de Eerste. Ja, dankjewel voor Bjorn dat ze het weer zo lekker neerzet zie. Maar daar komt we nog wel een keer op terug. Nee, ja, wie Ben en Karl mij dit vroegen op met het Prinsenwier. 9 januari is het vleugig geweest. Ja, 8 januari. Ja, ik ben al 10 dag te laat. Nee, toen
Ja, als ze dan zonneprins hebt, dan kunnen ze er natuurlijk geen nee tegen zeggen. Dus ja, dan zei ze maar ja. Ik mocht het niet te lang maken, want vorige week was ze heel boos op mij. Dus ik ga het ook heel kort nu. Daarom sloeg ik nog even mijn spreuk. Met een groot glas bier en zonder de eer dreig mij 3 dagen aan mijn jonge heer. Aangenaam verrast dat het zo'n 18+ spreuk is. Ik hoop dat ze er morgen gaat nieuw en zeerlijk brengen. Maar ik wil voordat voor dich een beerkoning Polonaise aanbieden. Onze Prins Jules, ook nog een paar woordjes voor de geer. Dankjewel Björn, en zo bier. Super spreuk. Ik denk dat we hem nog een keer willen horen, want ik heb hem niet goed gehoord. Ja, zeker, dat kunnen we best wel een keer doen hier. Met een goed glas bier en zonder de heer dreig mij 3 dagen mijn jonge. De spreuken van de beerkoning heeft er gewonnen. Dat is een ding wat zeker is. Beerkoning, ik heb het zelf met gemaakt. Super, doe jij sterven vanavond. Dat moet ook. Ja, ik hoor getuigen van dit, ja. Maar in ieder geval, doe beskeuring naar prins. En de wet zet de koning altijd boven de prins staat, heel zeker vanavond. Voor 3 kostzalig de gooien. Ik zou zeggen, maak het met. En voordat we dan gaan beginnen. Dus is eigenlijk een beetje in dezelfde vriendengroep als onze Prins Jules. Zien adjudante, zien adjudant Dominique. Hij is er klaar voor. De beerkoning krijgt traditiegetrouw altijd een kwekkende medaille. Voor ook voor dich de kwekkende medaille voor beerkoning Dirk de Eerste. Papa, ja papa, ja papa, hey! Ja papa, ja papa, ja papa, hey! Ja papa, ja papa, ja papa, hey! En dan zou ik zeggen, we gaan er een schoon, beschaaf of een vettig feestje van bouwen. Hier vanavond, bij Café Seranus, bij Bennenkalen. Dankjewel dat jullie dit iedere avond doet. Hier is voor dich, Dine Beerkoning Polonaise. De hele tent geeft die kraan. En in de verte zie ik een morgen, de Polonaise komt eraan. Ik hier het schoop en het kom erin. Ik geef die ogen met de kop. En kunstland verplicht ben ik op dichterbij. En pak die stevig vast, maar dan duur ik weg. Hoe komt die nog weer op aan? Hey, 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 hey. Achter de verkeerde aan. Hey, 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 hey. Hoe kom je er nu op aan? Maar wat is de ringen die zoekt nog heen? De feest en op en aan. Die hond is niets gedaan. Ik wil die henje in de nek. Het was geprobeerd, maar nog geen verkeerd. Ik zeg niet niet, dat maakt me gek. Maar dan ineens kreeg ik een goed idee. Ik weet wie ik verzuiken. Ik stap even goed en achter ik wil in. Nu heb ik wie